Thank you.
Ja. Tel jij maar af. 3, 2, 1. Auw, mijn rug. Rick, mag ik jou wat vragen? Ik wil jou vragen om daar zo in het midden te gaan staan tussen de jongens en meisjes. Dus we gaan eerst lekker iedereen bij elkaar zetten. En dan gaan we straks een superleuke foto maken die we gaan plaatsen op onze Instagram. Zeer, zeer zonnige dag. Wie had dat kunnen denken? De afgelopen weken, toen dachten we, komt het goed? Ja, het komt goed, want het is vandaag een hartstikke mooie dag. Ja, ik hoef me misschien haast niet meer voor te stellen, maar ik ben Ed. En jullie zijn onze Dara-fans, jullie vloggers. En we gaan vandaag het nieuwe buitengedeelte van de Dikkebab testen. Daryl is een familiebedrijf, volgend jaar 85 jaar. Daar zijn we heel erg trots op. En we staan nu echt voor het mooie Tikibad. En er is zoveel gebeurd met het Tikibad. Er zijn zoveel nieuwe glijbanen bijgekomen. En elke keer komt er wel weer wat bij. Met als klap op de vuurpijl het mooie nieuwe buitengedeelte. En daar zijn we heel erg trots op. Er is de afgelopen maanden dan ook iets gebeurd. En speciaal voor jullie hebben we een video gemaakt. Met soms wat herkenbare beelden. Maar ook met een heel mooi stukje interview. Met de vader van Philip. Die zit er ook in. Dus ik wil het graag aan jullie laten zien. Een korte throwback naar het Tikibad. Het Tikibad is een ontzettend belangrijk onderdeel van Daryl. Mijn vader is in 84, heeft hij het Tikibad gebouwd. Met hele bouw wat bijzonder. Het was echt nieuw. We waren de eerste waterpark in Europa. Er bestond geen waterpark in Europa. Dat kwam echt uit Amerika. In 1994 is er nog een stuk aangebouwd. We hebben hele spectaculaire glijbanen. We hebben voor de kleine kindertjes wat. Nu het hele buiten gebeuren met een enorme bucket, de grootste bucket van Nederland. Maar de kerst op de taart is natuurlijk als je straks hier het helemaal vol zit met mensen die hier aan het genieten zijn. Een applaus voor de pretparkbaas Philip van Zuilen van Eijenveld. Hoe vind je nou dat iedereen hier nu is? Nou, dan bepaalt hij hoe lang ik praat en ik pak hem mee bij zijn van. Nee, dat is het allerleukste. Je bent al een hele winter bezig aan het bouwen. Dan ga je toch iedere dag even kijken, dan zie je het groeien. En dan verheug ik me al, denk jeetje, wat zou dat mooi zijn als het straks mooi weer is. Iedereen is hier aan het genieten. Dat is, ja, dat is echt een mooi moment. Dus daar ben ik, daar verheug ik me altijd op. En ja, nu weer, dus super. Nou, we kennen Philip inmiddels een beetje. En jullie willen dadelijk lekker gaan spetteren. Dus we dachten, de man die praat soms best wel lang. Dus we korten je een beetje in, maar we hebben wel iets leuks. Hoe zit het ook alweer met die steen? Ik heb toen ik 7 was, heb ik het eerste buitenbad geopend met Pipo de Clown en Mama Lou. En die zullen jullie denk ik niet kennen, maar het was toen een hele bekende clown die iedere avond op tv was. En ik weet dat nog helemaal precies. En dat is ook wel leuk, en dat past natuurlijk bij onze business. Leuke dingen zijn hele lange mooie herinneringen. En daar was dit een heel goed voorbeeld van. De steen, mag ik doorpraten? De steen die zat dus in een gebouwtje wat afgebroken is. Dat hebben heeft de aannemer eruit gezaagd. Dat wist ik niet. En die is nu dus weer terug. Nou,
En vervolgens dacht ik, wat leuk Filip, ik ga je interviewen voor onze YouTube kanaal. En dan geven we jou even de stenen in het hand. Laten we even kijken naar een stukje interview hoe dat toen ging. Want Filip, hoe is het om na al die jaren de steen weer vast te hebben? Nou, dat is heel bijzonder, want ik heb die steen gelegd toen ik 7 was samen met Pieper de Clown en Mama Lou. Dat ging maar door, dat ging maar door. Het nieuwe buitengedeelte van het Tikkiebad is nu eindelijk open. Hoe voelt dat? Nou ja, het is zo ontzettend leuk als je... We zijn natuurlijk de hele winter aan het bouwen geweest. Daar ga je natuurlijk dagelijks kijken. Hop. Filip, meer dan 1 kilometer aan glijbanen. Ja, nou, kijk aan zijn gezicht, hè. Toen ging het... Je zag dus op een gegeven moment, ik word er moe van, ik heb die steen, maar hij ging nog even verder, het stukje interview. Kunnen we dan even... Hoe is het om na al die jaren de steen weer vast te hebben? Als we even naar het stukje verder gaan. Ik heb die steen gelegd toen ik 7 was, samen met Pieper de Clown en Mama Lou. Dat ik naast een hele trotse directeur vandaan was sta. Nou, je staat naast iemand met een hele zware steen in de handen. Ja, dat gebeurde toen. Filip, even de belangrijkste vraag, hoe is het met je rug? Goed. Kijk, je staat er heel kwiek bij. Ja, ik ben ook heel kwiek. We zijn even oud ongeveer, dus dat... Nou, oké. Er gebeurt al zoveel, maar wat komt er nog meer aan? Na Triton, na Playa, na het nieuwe buitengedeelte, dan weer dit... Wat? Vertel het ons. Nou, ik heb het eigenlijk al... Ik ben altijd enthousiast en dan vertel ik dingen die ik niet helemaal mag vertellen. En ik vroeg aan onze commerciële man, ik zei, mag ik dat vertellen? En toen zei hij, nou, aangezien al deze mensen toch niet op social media zitten, niet vloggen, alles geheim houden, kan je dat rustig vertellen. Dus dat ga ik doen. Namelijk, het leuke is, ik kreeg vanochtend een mailtje binnen. Wij gaan namelijk bij die toren daarachter, gaan we een hele, dat heet een oval slide, dus dat is een enorme brede glijbaan waar je met z'n allen achter elkaar naar beneden kan. Maar die moet dus tussen deze spaghetti om die bomen heen en dan moet die ook nog daar ergens uitkomen. Dus het was een beetje de vraag, kan dat wel of kan dat niet? En vanochtend hebben we de tekeningen gekregen dat kan. Dus die gaan we absoluut bouwen. Dus dat is echt, dat gaan we doen. Dus dat is best van de pers. Ja, dat vind ik heel leuk. Heel erg leuk. Ja. Nou, dat is toch eens even op de World Emoji Day vandaag. Echt wink, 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 wink. En jullie heel veel dank voor jullie komst en jullie enorme enthousiasme. Dank jullie wel. En Ed, jij ook bedankt. Top, dank je wel. Nou, en dan hoop ik dat ik hem in één keer goed doe, want wat gaan we doen? Ik ga straks even voor jullie staan en dan staan jullie achter mij. Doe ik hem even op de microfoon en daarna doe ik hem op de cameramicrofoon. Oké, dat doen we even oefenen. Hoi Ed hier, vandaag zijn we met heel veel Duiraf-fans het nieuwe buitengedeelte van het Tikkiebad aan het testen. Tijdens het Duiraf-Festival! Oké, top, dan gaan we hem even via deze doen. Heb jij hem goed, cameraman? Dit is het Duiraf-Festival! Thank you.
Nog een foto maken? Ja. En de foto's die we hier maken, ben je een beetje op de rug. Oh!